Hij was erg vies geworden. Schoonmaken. En afleveren zometeen. Nou, Hester, in de Kreeftweek. Welkom bij Kreeftweek. Hallo allemaal en leuk dat jullie weer kijken naar deze nieuwe Kreeftweek. Ik ben Dani Kreeft van Kreeft Auto en ik heb er weer heel veel zin in. Deze week hebben wij de verkochte Mercedes S-klasse afgeleverd aan de nieuwe eigenaar. Ook is er een zootjehandel binnengekomen, waaronder deze geweldig mooie B250e hybride en een Renault Clio diesel. Ze staan allebei op de website. Verder hebben we een hele drukke week in de werkplaats. Slijterij de Dijk komt langs met een bus voor nieuwe remmen. En zo versleten als die waren, zo zie je ze niet vaak. Verder hebben we MB Dakkapelle in de werkplaats met zijn bus voor APK en onderhoud. En verder gebeuren er nog een hele hoop meer dingen, maar dat zie je allemaal in deze nieuwe Kreeftweek. Heel veel kijkplezier. Goedemorgen, we beginnen de week met de APK-beurt van MB Dakkapelle. Heb je wat gevonden, Nico? Ja, onder andere de spiraalveer hier achter. Welke? Die? Kan je het zo zien in de spiegel? Die is gebroken. Ik weet niet of je het kan zien. Ik weet ook niet of ze het zo kunnen zien. Misschien zo. Maar hij is in ieder geval gebroken. Hij is wel gebroken. Zo kan je het een beetje koekeloeren. Dus, die gaan we vervangen. De bandjes die zijn voor de keuring nog in orde, maar het is minimaal. Dus advies nieuwe banden. Advies nieuwe banden. Ja, de rest moet ik nog een beetje bekijken. Dus fluiten door de keuring gaat hij niet. Maar dat kunnen we wel regelen natuurlijk. Klant uit Almere voor een lekke band. Of lekke band, hij liep zachtjes leeg. Kijken of we dat kunnen verhelpen. Mysterie van de band opgelost. Hier. In een bak met water konden we het niet zien. Maar toen we de band van de veller haalden, zagen we toch dat er een stukje oud ijzer, roestig ijzer tussen zat. Dus gat iets groter maken, prop erin. En dan kan hij er weer vandoor. Ondertussen is de veert vervangen. Kijk. De oude. Een oude nog. Die was goed. En hier de nieuwe. Nieuwe banden gaan erom. En we hebben hier de oude hangen voor een grote beurt. Twee nieuwe banden. Marius, de herrie aan de baken. En ondertussen. Heb ik ook niet stilgezeten vandaag. Want we hebben weer een hoppa verkochtbordje in onze handen. Voor de Citroën C1, de Bora die mailde van het weekend of wij een voorstel konden maken. En dat hebben we gedaan. En ze heeft hem geaccepteerd. Dus grote beurt, 12 maanden garantie. En dan gaan we afscheid nemen van de C1. Zo, dus Marius weer, twee turbo's vernieuwd van de Trafiek. De brug, APK. Van de Volkswagen Transporter. En op de andere brug hebben we de Peugeot hangen. Voor een grote beurt. Dus, drukke dag vandaag. Drukke week trouwens. Maar het ziet er goed uit allemaal jongens. Zo, dan gaan we verder met APK. Grote beurt. Remmen rondom. Alles wordt vernieuwd voor de nacht, super. Volgens mij komen er ook nog wat nieuwe banden aan. Dat lijkt me wel. Banden, remmen, APK, beurt, alles. Erop en eraan. En dan kan deze straks weer veilig de weg op.
koud bier ombrengen 's avonds. Goed werk doet hij. Zo, onze vriend Marco is er weer. Kijk. Hey. Komt een nieuw ruitje in. Nico is bezig met APK van de transporter. Nieuwe bandjes. De verkochte Transit Custom. Hem zou ze wat klaarmaken om de motor intern te reinigen. Met de Dynamic Plus. Olie eruit. Spoelolie erin. En dan gaat de bus even een half uurtje draaien op die olie. En hier bezig met het vervangen van de distributielien. En er komt een nieuw rubber bij het voorraam. Dat mag ik al ook doen. Lukt het? Ja. Wat? Bijna. Die kon je wel makkelijk bij zeker. Ja. Vergeleken met de auto's tegenwoordig. Vergeleken met de auto's tegenwoordig. Kijk eens. Dus, nieuw riempie. Ja. Die heb je hier niet, hè? Zo. De Transit Custom. Staat al een mooi tijdje te draaien. Op de spoelolie. Top. Kijk. Deze hele mooie BMW 1-serie. Is door mijn vriend Marcel. Hoppa verkocht. Kijk eens. Mooi digitaal interieur. Automaat. M. Welkom. Waanzinnig mooie auto dit. Kijk. BMW geprojecteerd. Zo, distributie vervangen. Nu gaan we verder met het vervangen van het raamrubber. Dus. Marius gaat de veer vervangen. Of is al vervangen, zie ik. Nee, het moet nog vervangen worden. Moet nog vervangen worden. Dus, nieuwe veer erop. AD Kloem. Hamza zijn nog steeds bezig. Hij is net geflusht. Gaat zelf een nieuwe olie erin. Luchtfilter vervangen, interieurfilter, je kent het wel. Nico gaat nog een rubbertje monteren bij de Golf. En de Golf, nieuwe middendemper, nieuwe einddemper, twee nieuwe banden en uitgelijnd. Dit rubber heb je zeker vervangen. Ja. Kijk, de oude. Ja. Die is gescheurd. En dan. Ja, wordt nog een beetje zwaar gewichtig. Nee. Wel apart, hè? Na 20 jaar, 30 jaar, hoe oud is hij? Ja, 30. En nou een stuk. Ja. Ongelooflijk. Nou, nieuw rubbertje erop. We gaan zo meteen de S-klasse afleveren. Er zat nog een klein storingtje in, dus hij was erg vies geworden, schoonmaken en afleveren zometeen. Maserati is weer gepoetst, nieuw binnengekomen Clio 1.5 diesel, proberen het gewoon weer een keer met een diesel. En ingekocht van een klant, de Fiat 500 Cabrio. Aankomende donderdag gelijk een proefrit mee. Dus misschien hoeft hij niet eens op internet. We gaan het zien. Maar eerst de S-klasse. Klaarmaken en afleveren. We hebben de letters S350 eraf gehaald. En om de rest even weg te halen en om het weer netjes bij te werken. Polijsten we het.
En dan zien we er best niks meer van dat die laatste dagen gezeten hebben. Nou, gebeurt hier nog wat? Eigenlijk niet heel veel. Iemand voor de polo. Die kon geen financiering krijgen, dus ik denk niet dat het doorgaat. Net wel gebeld door iemand voor de A250. Het inruil van een Golf. Wacht op de foto's. Gaan we kijken of we eruit kunnen komen. Er is gisteren wel een B250 hybride gebracht. Die laten we binnenkort zien. De S-klasse die gaan we zo afleveren om 2 uur. We hebben de emblemen achter ook verwijderd. Kijk, zo is hij toch wel een stukje mooier dan met. Die bus is klaar, die wordt zo weer opgehaald. Up, klaar, wordt zo weer opgehaald. Hier nog een nieuw binnengekomen transporter. Lengte 2. Klaarmaken en dan kan die ook de verkoop in. En hier nog de verkochte Citigo. Die gaat volgende week rijden. Moeten we nog klaarmaken. En dan hebben we hier nog een Golf GTE staan. Een stoelreparatie, interieur schoongemaakt. Exterieur ook gelijk meegenomen. En de bus van DVK Zonwering. Is nog niet klaar. Ik weet even niet wat daarmee gebeuren moet. Ik kan natuurlijk niet alles weten. Tucson. Terug in de verkoop. En we hebben de Toyota RAV4 voor een klant gekocht. Wachten op de RDW-keuring. BPM betalen. 2 nieuwe banden, grote beurt. En dan kunnen we die ook gaan afleveren. Dus, we zijn mooi bezig. En dan gaan we verder met de Fiat 500 Cabrio. Het dak gaan we grondig aanpakken. En als die klaar is, dan gaat de Mini van Jelle Otema makelaars naar binnen. Voor de interieurverzorging, mooi te zeggen. Gaan we de binnenkant schoonmaken. Want alle verkochte borden maken de auto vies, Jelle. Nou, dan breng je hem naar ons en dan maken wij hem even schoon. Zo. En dat was het afleveren van de S350. Samen een stukje taart gegeten. En nou gaan we, of tenminste gaan hun genieten van de auto. En wij mogen hem uitzwaaien. Top! Mooie auto. Goedemorgen, we gaan vandaag verder met het poetsen van de Puma. De Fiat 500 is klaar. Kijk. Dat dak is ongeveer 3-4 keer gedaan. Heel mooi geworden. Komt zo iemand voor kijken, dus... kijken of we hem kunnen verkopen. Zo, en zoals elk jaar in de bouwvak gaan de bussen van Tolstra de brug op. APK, beurt, waar ze aan toe zijn. Dus daar zijn we mee bezig. Hamza is bezig met het vervangen van het luchtfilter. Of is al vervangen. Ja. Waar is de oude? Kijk. Dat mocht ook wel. Nieuwe erin. En... maar is dus bezig met gloeibusjes. Oh, gloeibusjes. Nou. Dus. Ook weer getackled allemaal. Er wordt al alarm ingebouwd momenteel. In deze taxibus. Kijk eens. Dus, en vorige week had ik iemand in de showroom, of iemand, een meneer en een mevrouw met een hele leuke hond. En die belde mij zojuist op. Ik moet even een stukje lopen. Kijk, hier hebben we hem, de oranje Skoda Fabia. Details gaan we nog bespreken, hoe en wat we het allemaal gaan doen, want de mensen moeten nog op vakantie. Maar ze wouden hem graag hebben, dus die is verkocht.
spoedklusje van onze slijterij. Zo, hoorde wat met remmen. En Nico? Ze zijn een beetje af. Kijk. Kijk eens. Geen voering meer. Geen voering meer. IJzer op ijzer. En de remzuigers zijn er bijna uit. Zover is hij uitgetrapt. Dus net op tijd. Eigenlijk voor het mooie iets te laat. Maar net op tijd. Anders trap je gewoon volledig door je rem heen. Ja. Nou. Heb mazzel. Heb mazzel. Jij wat minder. Dus. Remmen vol vernieuwen. En dan kunnen we weer met z'n allen genieten van de service van Slijterijdendijk. En we gaan de Peugeot 208 wassen en schoonmaken van binnen en buiten, want daar hebben we vanmiddag ook een proefrit mee. Dat is de auto waar ons moeders even een tijdje mee reed. Die wacht ook op een nieuwe auto, dus dit was even vervangend vervoer. Wassen, schoonmaken en een proefrit. Ja, daar ben ik weer. Dani weer achter de camera. Slijterijdendijk was klaar, die voorremmen zijn vernieuwd en we gaan door met een APK-keuring voor deze Fiat 500. Verder is het natuurlijk bouwvak, jongens. En dat betekent dat wij alle bussen van onze vrienden van Talstra bouwbedrijf onder handen gaan nemen. Allemaal APK keuren en onderhouden. Deze transporter hebben we al gekeurd. Moet alleen nog de brandstoffilter die onder dit koelvloeistofreservoir zit. Hier. Die moet nog even vernieuwd worden. En het interieurfilter. Maar de verkeerde was binnengekomen. Dus we wachten even op de goede. En hier een andere transporter van Talstra Bouwbedrijf. Voor een APK keuring. Maar eerst een groot onderhoud. Van de week is deze hele mooie B-klasse 250 hybride gelost. Zwart. Poetsen. En dan gaat hij online. Deze Citroën gaat de showroom uit. Want deze is namelijk... Hoppa! Verkocht. Wij hebben deze Citroën al klaargemaakt met een APK-keuring en een groot onderhoud. We gaan nu nog even voor de zekerheid, want het is een paar weken verder, checken of de banden nog op spanning zijn. En even een laatste check-up doen. En dan kan hij later in deze vlog afgeleverd worden aan de nieuwe eigenares. Grote beurt zit erop voor deze Talstra-bus. En nou alleen nog even de keuring. En dan is deze ook bijna klaar. En hier zijn we bezig met een groot onderhoudsbeurt aan deze BMW 1-serie, want die is hoppa verkocht. En nu zijn we bezig met deze Renault Traffic, die is verkocht aan Talstra. Dus het is bouwvak en ze hebben ook gelijk een nieuwe bus bij ons gekocht. Dus die gaan we klaarmaken door middel van APK, grote beurt. En op de brug hier, nieuwe Z4 en oude Z4. Dit model komt uit 2003. En dit model is van 2019, tevens het nieuwste model Z4. Het is wel leuk om er twee generaties zo naast elkaar op de brug te hebben. Ja, deze staat hier van een vaste klant voor een APK, klein onderhoud. Accu hebben we getest, was 42%, geadviseerd te vernieuwen. En de klant beaamde dat ook, want hij was leeg en hij moest hem opstarten afgelopen winter. Dus we gaan die vernieuwen en hier de Z4 klaarmaken om te rijden. Dus groot onderhoud. Ja, kijk eens even, mooie BMW X1 hier bij de werkplaats met de klacht dat er een lekke band aanwezig is. En we hebben inderdaad de oorzaak gevonden. Er zit een schroef in de band, maar niet alleen een schroef. Er zit ook een, ja, wat is het, een soort rubber onderdeel aan vast aan de schroef. En ik ben bang dat de schroef in de zijkant zit en dat we die niet kunnen proppen. Nee. En dan moet die vernieuwd worden, de band. Maar dit zien we niet vaak. Schroef in de banden zien we heel vaak. Maar dit
kom je niet zo heel vaak tegen. En we gaan weer verder met de volgende bedrijfswagen. Dit keer niet van Tolstra, maar van een ZZP'er. Visser, timmerwerken, is lekker op vakantie. En wij gaan voor zijn auto zorgen. Grote beurt, APK. In de bouwvak. Zodat hij hem niet hoeft te missen tijdens zijn werk. En tijdens de grote beurt zijn we erachter gekomen dat de achterremmen aan vervanging toe zijn. Helaas heeft de leverancier die niet op voorraad. Dus dat wordt volgende week in de Kreefweek. En hier op de brug een ingeruilde Mini. En die hebben we ingeruild met 4 versleten banden. Dus zoals jullie zien, hier hebben we de 2 en daar hebben we de 2. Gaan we ze alle 4 vernieuwen. De grote beurt van de Z4 is klaar. Wat een dikke auto, jongens. Ik vind hem echt heel gaaf. Heel mooi ding. Hele mooie zomerauto. Helaas schijnt nu niet het zonnetje. Maar als het zonnetje schijnt, dan heb je gewoon zin om met deze auto rond te rijden. En hier de X1 met die schroef in zijn band. Hij heeft voor op dit moment Nexen banden. En achter heeft hij Bridgestones. En de klant heeft de auto net gekocht. Niet bij ons. Maar aangezien nu allebei de voorbanden vernieuwd moeten worden. Doordat die spijker erin zit, heeft de klant gezegd van dan wil ik voor ook Bridgestones. Dus die heb ik besteld. En het is vandaag vrijdag en die komen pas volgende week maandag binnen. Dus het wordt de volgende week in de Kreefweek. Maar ja, hij kan natuurlijk dit weekend niet rijden met de auto. Want je kan niet rijden met een lekke band. Dus hij blijft staan dit weekend hier. En dan gaan we volgende week de voorbanden vernieuwen. En dan staat hij op 4 Bridgestones. En de Mini staat op 4 nieuwe bandjes. Kijk eens even. Splinternieuwe banden. En hier op de brug zijn we bezig met het klaarmaken van deze Skoda Citigo. Die is verkocht. Een paar weken terug geruild. En nu alweer verkocht. APK grote beurt. En ook twee nieuwe koppen. Ja, en dan gaat hij de bus mee met de nieuwe eigenaar. Isoman BV. Wordt opgehaald door de mannen. Hoppa! De mannen zijn blij. Nieuwe busje erbij. Helemaal top. En de aflevering hebben we even op een andere locatie gedaan. Op onze oude locatie, maar de poetslocatie. Daar stond de bus. Het was wat krap allemaal bij de showroom op het Witte Hert. Maar helemaal top. En welke auto wil een echte Fries kopen? Nou ja, het liefst zo dik mogelijk, hè? Maar ja. De rekeningen toelaten is punt 2. Gefeliciteerd, Joey. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet de video even te liken, te abonneren op ons YouTube-kanaal. En natuurlijk even een leuke reactie achter te laten. En dan zie ik jullie volgende week weer.